Botte Kroes. Nee, Goedenavond. ik zie de glimlach weer, dus ik weet dat het weer goed gaat. Vrolijk. Ja, het gaat super, joh. Vertel eens even. We hebben het druk. We zijn aan het vliegen, rennen en vliegen door het land heen. Nou ja, bijna alle Nederlandstalige artiesten momenteel, zeg maar, die een beetje bovenaan staan, hebben het heel druk. Maar Ja. En bovenaan sta je. gelukkig wel, daar ben ik heel blij om. Mijn vrienden Nick en Simon zijn net weg, Snabbel Ja, en Babbel. ja. Die hebben het nog iets drukker, maar ja, het gaat fantastisch. Ja. Ik ben druk met mijn album bezig, een nieuwe single komt eraan. Ja, en dan de concerten in februari, Heineken Music Hall. 22 februari gaan we weer een groot concert geven. Ja, want wat wordt dat precies? Ja, een waanzinnig concert. Ik ga Ja? niet verklappen wat erin gaat gebeuren, maar Nee? het wordt het mooiste concert wat we tot nu toe echt gegeven hebben. Tipje van de sluier? Nou ja, hetzelfde team als Borsato zit er een klein beetje achter qua organisatie. Dus dan kunnen we wel zien dat we een klein beetje aan het verbreden zijn. En het wordt alleen maar mooier en groter van binnen. En ja, het wordt gek. Het wordt waanzinnig. 22 februari. 22 en waarschijnlijk ook 23 en 24 februari. Maar we beginnen met 22. En de mensen die er naartoe Bijna willen. vol 22 dus. Ja, de mensen die weten wel waar ze naartoe moeten. Ja, ticketservice.nl. Daar kunnen jullie